Malonzi Beats. Christian, ten eerste, dankjewel voor je tijd. Hey, dat je bij ons wilt instappen. Ja? Broers, mensen, nog steeds. Yes, man. Ja, man. We zijn er. We zijn er, jongens. Laten we gewoon even bij het begin beginnen. Even die piep even eruit rijden. Kom goed. Kushanik is je echte naam volgens mij, Kushanik Today. Ja, dat is mijn echte naam. Ja. Kushanik Raveni Filwairik Today. Dat is mijn hele naam, ja. Hele paspoort gelijk. Ja, man. Wat voor persoon is dat? Wat voor persoon is dat? Nou, ten eerste Kushanik. Ik ben gewoon een zanger, entertainer. Maar vooral een artiest. Iemand die wat te vertellen heeft. Iemand die heel hard werkt voor wat hij wil. Ja. En iemand die gaat voor zijn dromen. Dat is Kushanik in een nutshell. Zeg maar. Okay. Ja, maar dan praat je over de Kushanik Kushans van vandaag. Ja, dat is de Kushans van vandaag. Ja, precies. Maar hoe is het begonnen? Oké. Je bent nu 32, 33? 33. Dat is wie bio. Ja. 33, maar Hij is 23. Dat is 23. In zijn paspoort. Zeg maar. Ja, laten we zeggen 30, 29 jaar geleden. Wat voor jongen was je toen naar boven? Ja, kijk, we zijn 30 jaar geleden. Toevallig 30 jaar geleden ben ik begonnen als zanger, als kleine zanger in een kinderkoor. Oké. Zo is het een beetje gaan rollen. Ik zong in een kinderkoor samen met mijn broer. En ik wou altijd zingen. Dus ik was eigenlijk te jong. Zo is het begonnen. Ik was eigenlijk te jong in de tweede klas om in de schoolkoor te zijn. Ja. Maar ik zong de hele tijd in de klas en mijn juffrouw zei, weet je, Kushanik, weet je wat, kom even mee naar de repetitie zaterdag en we zien wel wat we met je doen, weet je. Maar ik had er zoveel zin in en ik heb zo mijn best gedaan dat de juffrouw gewoon niet omheen kon. En zij mij gewoon toestemming heeft gegeven om in die kinderkoor te zingen. En sindsdien heb ik ook heel veel geleerd. En zo is het een beetje begonnen. Daarna ben ik in een kinderprogramma begonnen. Het heet Muji Ben toen de tijd. Ja. Het was echt zo'n soort van kinderen voor kinderen. Wat ze hier hebben, weet je. Show, een beetje mensen interviewen, kinderthema's, weet je, dierentuinbezoek, bibliotheek. Maar ook muziek, dans en zang. En weet je, later ben ik naar de middelbare school geweest en toen is het echt begonnen. Ik werd benaderd door mijn muziekdocent toen de tijd. Want mijn broer zat al in de schoolband, maar ze hadden zangers nodig. Eigenlijk hadden ze percussionisten nodig. Ja. En toen ben ik gewoon gegaan. Om te laten zien wat ik kan. En ik ben begonnen dus als percussionist. En daarna, na 2 optredens, heb ik laten zien dat ik ook kan zingen. En na 2 optredens was ik zanger van de schoolband. Dus op je 4e wist je al eigenlijk dat je kon zingen? Ja. Oké. Ja. En dat kwam helemaal door Michael Jackson natuurlijk. Ik was een hele grote fan van Michael Jackson. Ik heb al zijn cd's geluisterd. Toen de tijd was het Longplay, LP.
Ja. Als ik concerten gekeken op video, in de tijd was het VHS, had je geen DVD. Dus dat heeft mij een beetje geïnspireerd om met showbusiness bezig te zijn. En ja, Mati. Dus fast forward naar toen ik op de middelbare school zat. Op een gegeven moment was ik in die schoolband. En kwam een van die jongens van die schoolband op een dag in een training zeggen van... Weet je, GB Doran, kennen jullie GB Doran? Ja. GB Doran wil een tienerband beginnen. Ja, ik heb hem gezegd van ons en hij is een beetje geïnteresseerd. Willen jullie mee naar de auditie? Want er was auditie voor de tienerband. Want GB Doran wilde een tienerband beginnen. Maar die had nog niet de muzikanten. Dus wij van die schoolband, wij gingen met een paar mensen. En ik was eigenlijk te jong. Dus mijn broer ging, maar ik ging mee gewoon om mijn broer te steunen, zeg maar. Maar ik wist al lang wat ik in mijn hoofd had, weet je. Ik ga gewoon om te steunen, maar ik ga gewoon laten zien. Want ik wil het, weet je, whatever het is, ik wil het. Ik heb GB Doran gehoord, ik dacht nee, met die man moet ik werken. Dus ik was 11 en we gingen naar die auditie eigenlijk met mijn broer. En mijn broer had gespeeld, er waren heel veel zangers, Curaçaose zangers. En iedereen heeft gezongen en ik zat gewoon zo in een hoek. Van ja, ik hoor eigenlijk hier niet. Zei GB tegen mij: hey kleine, moet jij niet zingen? Wat kom jij doen? Ik zei ja, ik kan wel zingen. En mijn broer zei van ja, hij kan zingen. Laat hem zingen. En natuurlijk hebben mijn broer en ik al iets voorbereid thuis. Sneaky. Dus we gingen het nummer doen wat we voorbereid hadden. En meteen was Jimmy verkocht. Hij dacht nou, jou moet ik hebben in mijn band. Want jij bent jong en je hebt heel veel energie. En ik weet zeker dat de mensen gek worden om jou. Dus zo hebben we Giitos opgericht. Ik weet niet of jullie weet je, de tienerband van Gio toen de tijd. Het was met Randy Leroy nu, die in Gent zingt. Ik, Ivan Willems, die ook met Icon zingt nu. En Roald Valentin, die op Curaçao zingt in Highway Band nu. Dus we hebben Giitos opgericht. Het was een groot succes en zo begon het. Zo begon eigenlijk mijn bandleven, mijn bandervaring. En ik was in Giitos tot mijn 13e volgens mij. Maar toen werd het serieus op school. Wat voor jongen was je op school? Ik was, weet je, als ik zeg, ik was een intelligente jongen die goede cijfers behaalt, geloven heel veel mensen mij niet. Maar dat was ik en daarom had mijn moeder heel veel problemen met het bandleven. Want ze zegt altijd, ja, je kan het goed, je kan goed leren, je doet je best op school. Waarom ga je je bemoeien met deze band gebeuren? Weet je, het gaat je alleen maar afleiden van je school. En mijn moeder was iemand die echt streng was, weet je, die pushte. En wat ik deed gewoon mijn dingen op school. Ik leerde mijn dingen, ik haalde goede cijfers en dan ging ik gewoon met de band spelen. Want dat wilde ik ook. Ik weet dat zij dat schoolding belangrijk vond, maar ik vond het helemaal niet belangrijk. Ik vond de muziek belangrijk. Laten we even, hoe was je opvoeding dan? Hoe heeft je moeder je opgevoed? Ja, moeder en vader, kunnen we daarover ja, moeder en vader waren er ook tot mijn 11e. Gingen ze uit elkaar en toen bleven we bij mijn moeder. Ik heb een hele leuke jeugd gehad. We hadden alles wat we nodig hadden. Weet je, ik had geen trouble youth gehad. Vader was het niet of zo, of wat dan ook. Moeder en mijn vader samen waren goed opgevoed, weet je, in huis, met vol respect. Alleen ging het mis tussen mijn moeder en mijn vader. En
toen gingen ze uit elkaar. En later heb ik wel beseft dat ik een paar dingen heb gemist in die tijd, zeg maar. Als ik heel eerlijk ben met jullie, weet je. Zoals? Gewoon, die vaderlijke guidance, weet je. Je hebt toch in je tienerperiode heb je toch een man nodig die je zegt, hey, weet je, uit ervaring weet ik hoe je met chickies praat, of weet je, hoe je over seks denkt, of weet je, praat, of hoe open je bent over sommige dingen. Sommige dingen wil je gewoon met een man bespreken als jongen, weet je. En dat heb ik heel erg gemist uiteindelijk. Maar ja, het leven is hoe het leven is. Ik ben absoluut niet nu hier in het programma om dingen te verwijten aan mensen en slecht te praten over mijn ouders. Het is gewoon zo gebeurd. En ja, maar daarnaast, ze zijn gescheiden, maar ze waren beide altijd voor jou, toch? Ja, dat is dat is belangrijk eigenlijk. Dat is het, weet je. Ze bleven wel altijd available, iedereen. En ook, weet je, mijn muziekcarrière uiteindelijk kon ik nooit doen zonder mijn ouders, weet je. Ze hebben me beide apart in hun eigen manier gesteund, weet je, of financieel of met coaching, praten, met advies. Weet je, soms heb je ook alleen maar een luisterend oor nodig, weet je, van iemand die je echt goed kent. Dus ja, mijn ouders hebben mij echt heel goed. Is er een wijze les die zij jou hebben gegeven, die bij is gebleven? Ja. Is er een wijze les? Ja, die je ouders jou hebben gegeven, die je tot de dag van vandaag aan denkt misschien. Ja, een hele goede les die mijn moeder me, het is een hele goede zin die mijn moeder me altijd zegt, is: je bent niet de eerste en nooit de laatste. Want vooral in deze wereld van muziek en zo gebeuren er heel veel dingen, weet je. Je wordt in de steek gelaten, je wordt disappointed door heel veel mensen, of weet je, dingen gaan niet altijd zoals je wilt. Ja. En ik had vroeger als kind, weet je, karakter, had ik altijd de tendency van perfectionist, weet je. Ik wil dat dingen goed gaan, ik wil dingen kunnen controleren, ik wil dingen, weet je, als ik voel dat ik de controle niet meer heb, dan word ik helemaal para. En mijn moeder zegt me altijd, weet je, Kushanik, je bent niet de eerste en je bent niet de laatste die dit gebeurt. Je moet in zulke situaties creatief kunnen gaan met je loss, met je tegenslag. Want daar zijn de momenten wat je bepaalt, wat je succes bepaalt, weet je. Want heel veel mensen, groen. Groen! Je bent niet de eerste en ook niet de laatste die dit tegen hem zegt. Precies. Dus met tegenslagen omgaan. Dat is de belangrijkste les die ik in het leven heb geleerd. Want heel veel mensen kunnen heel veel dingen wanneer het goed gaat. Maar wanneer het slecht gaat, wordt het dingen echt bepaald, weet je. Wordt bepaald of je dat echt wilt of niet. Of je er echt voor wilt gaan of niet. Wanneer het fout gaat, wanneer je niet meer ziet wat het licht aan het einde van de tunnel is, weet je. Dus dat. Maar dit is allemaal in Curaçao gebeurd? Want je bent daar mijn opvoeding is op Curaçao. Ja. Waarom ben je naar Nederland toegekomen? Om te studeren, man. Om te studeren. Op welke leeftijd gebeurde dat? Op mijn 18. 18, oké. Toch naar je moeder geluisterd? Ja, maar dan zie je, mijn opvoeding blijft me toch achtervolgen, man. Blijft me toch achtervolgen. Op mijn 18e ben ik hier gekomen om te studeren, om economie te studeren. Gek genoeg. Als ik nu terugdenk, denk ik, ja, economie. Maar dat was toen de tijd. Dat is een moeilijk vak, vind ik zelf, man. Ja, kijk, moeilijk is het niet, want ik was altijd wel goed in cijfers, zoals ik zei. Weet je, ik behaalde gewoon goede cijfers op school en ik hoefde daar niet heel veel voor te doen. Ik was gewoon goed in rekenen. Ik kan heel snel rekenen en ik kan heel snel dingen snappen. 3 keer 8. 3 keer 8 is... nou, met de kwara. Ik knip hem wel eruit. Wat over een test. Kijk eens, wat je erop? Dat je economie bent komen leren.
goed bent in cijfer. Zeg maar, Tien. Je bent hier naartoe gekomen om... Ik ben hier naartoe gekomen om economie te studeren. En dat heb ik gedaan op de Universiteit van Rotterdam, Oké, ja. Erasmus. En ja, maar tijdens mijn studie was ik al bezig met cachet. En op een gegeven moment wist ik wel dat ik wel aan het studeren was, maar dat niet mijn passie was. Weet je, dat was op een gegeven moment zo duidelijk geworden. Want kwam je naar Nederland om te studeren Ja. en ben je gelijk in cachet gestapt of hoe is dat gegaan? Ja, ik ben gelijk in cachet Ja? gestapt. Oké. Want een jaar voordat ik kwam studeren, kwam ik op vakantie om Ja. te kijken, weet je, wil ik dit zeker? En toen was er moeder van een bandlid van cachet overleden. Ja, En ik moest voor hem invallen. oké. En zo ben ik bekend geraakt met de band. Met de jongens, met de bandleden. En ja, dus het was heel makkelijk om voor Arshad, voor de eigenaar van cachet, te besluiten. Weet je, Shannik, je komt in Nederland, what about je komt cachet joinen? Ja, zo is het gegaan. Dus je was eigenlijk niet van plan om terug te gaan naar Curaçao, naar je opleiding? Nee. Dus je kwam hier gewoon om voor een lange termijn te blijven? Ja, dat was het wel. Ik moet wel eerlijk zeggen, heel veel mensen komen van Curaçao naar Nederland met de bedoeling, weet je, ik kom in Nederland, ik haal een studie en ik ga terug naar Curaçao. Ja. Maar ik had wel toen de tijd al zoiets van, weet je, ik voel dat ik nog niet alles van de wereld heb gezien of zo. Of dat ik nog, ik heb het nog lang niet gezien. Ja. Pero toen de tijd voelde ik dat ik nog meer wilde meemaken, dat ik nog meer wilde ervaren. Ik dacht, weet je, om alleen maar te gaan studeren en terug te komen op dit eiland, weet je, hoe lekker het ook is, maar het is gewoon klein, het is gewoon heel klein. Dus ik wilde gewoon meer ervaren. Ik wilde gewoon andere dingen doen dan alleen maar 9 tot 7 werken. En that's it, weet je. Dus daarom had ik wel zoiets van, weet je, ik blijf wel een tijdje in Nederland. Al is het maar om carrière in iets anders te maken, of wat dan ook, in business te maken. Ik wil een tijdje blijven in Nederland. En zo was het een beetje gerold. Want natuurlijk in cachet raak je ook in de game met mensen die met muziek maken en dat soort dingen. En zo begin je langzamerhand het idee te krijgen van hey, what about muziek echt serieus doen, weet je? Want het is als je me 20 jaar geleden zou vragen, ga je fulltime artiest zijn en fulltime van muziek leven, zou ik zeggen nee joh, dat kan niet. Weet je, want ik kom uit Curaçao, weet je. Voorbeelden wat ik om me heen zie is dat niemand van muziek leeft, echt. Maar hier kan het wel. Omdat Nederland groot is, omdat er veel mogelijkheden zijn, omdat je niet alleen Nederland hebt, je hebt ook Duitsland, je hebt België, je hebt dit. Dus het is gewoon een veel grotere markt. Je moet gewoon goed weten hoe je het aanpakt. That's it. Klopt. Jij zei dat je voordat je in Nederland kwam wonen, Praat ik veel? Of je veel Nee, praat? je veel? Je hebt inhoud. Laat in de comments weten of je veel praat, mensen. En mensen, praat ik veel? Je hebt mensen die veel praten maar niks zeggen, maar jij zegt wat. Oh, dank je, Jos. Godzijdank, Martin. Hoe is dat? Nee, je bent in Nederland gekomen, maar daarvoor was je eerst op vakantie gekomen. Om te kijken of het jou bevalt. Ja. Wat is de reden dat je toch bent gekomen? Wat heeft jou, wat is jou opgevallen van hé, ik kom toch wel? De vrijheid, Martin. De vrijheid. De vrijheid dat je, heel gek, dat je bij een bushalte kan staan en zeggen, ik was 11 toen ik voor het eerst kwam. Maar, daarna was ik, toen ik kwam oriënteren was ik al 16, 17. Dus ja, ik kon gewoon bij een bushalte staan en gewoon naar de stad gaan. Ik kon gewoon naar een bushalte staan en weten dat ik in Amsterdam kom als ik wil.
weet je, en als ik aan Amsterdam kom, zie ik heel iets anders dan in Den Haag of in Rotterdam. Juist, ja. Weet je, dus er ging een wereld voor me open. Dat is het. Weet je, gewoon de mogelijkheden, de vrijheid. Kijk, op Curaçao heb je ook openbaar vervoer. Maar ja, hoe lang moet je staan voordat die bus komt? Weet je, niet om slecht over Curaçao te praten, maar het is gewoon niet geregeld zoals het hier is. Ja. Maar ik vind het wel opvallend dat je zegt vrijheid, want veel andere mensen van ons anderen gaan zeggen van, je is toch in Curaçao toch wel wat meer vrijheid. Ja, dat hangt vanaf wat je wilt doen. nee, kijk. Qua spontaniteit heb je meer vrijheid. Qua, zeg maar, ik ga even naar de beach, weet je, heb je meer vrijheid. Maar vrijheid in het groeien van wat je eigenlijk wilt doen. Weet je, van carrièrewijs, qua groeien als mens, qua mentaliteit. Weet je, als je andere dingen ziet, dan weet je, dan heb je meer informatie. Dan kan je meer in je opnemen. Ik weet niet. Vind je dat beperkt is op Curaçao? Ja, dat is heel beperkt op Curaçao. Je hebt een aantal venues, een aantal dingen. Je hebt de stad, je hebt 2 theaters en that's it. Weet je? In Nederland heb je, hoeveel theaters heb je in Nederland? Weet je? Hoeveel dingen, hoeveel mogelijkheden zijn in Nederland als je een show wilt zetten, als je wilt zingen, als je wilt entertainen, als je wilt dansen, als je, weet je, en ja, dat is het voornamelijk. Die vrijheid in keuze. Ja. Als we het toch over soort vergelijkingen hebben, wat zijn je 2 pluspunten in Nederland en je 2 minpunten? In Nederland? Ja. Als je naar Nederland kijkt, wat zijn de 2 pluspunten of 2 van je punten die je kan zeggen dat zijn pluspunten en 2 minpunten? Laat me even goed nadenken. Pluspunt is sowieso je vrijheid. Die vrijheid. 2, mentaliteit. Ja. Mindset van mensen hier. Ook weer niet om slecht te spreken over mijn eigen mensen. Ja. Maar de mindset is hier wat rationeler en wat wat gerichter op werk, op groei, op precisie, dingen, precisie, op dingen behalen. Het gaat ook om op tijd zijn, juist, om afspraken, om dingen en wat ook, zeg maar, het is zeg maar een voordeel wat Nederland heeft. Maar wat ik ook fijn van Curaçao vind, aan de andere kant, dat je dat even niet helemaal hebt. Dat je niet echt gestrest bent in die, weet je, heb je een afspraak, dan ga je, weet je, dan weet je, is het om 10 uur, dan weet je, Tsalikas die soort. Weet je? Maar ja, dat is ook wel een nadeel, want als je grote dingen wilt bereiken, als je echt een team hebt met, mijn team, als je echt iets groots wilt neerzetten, dan belemmert het jou als je 10 uur afspreekt en iemand om 11:15 aankomt kaken. Weet je, dus dat is het. Mindset. Wat de leuke dingen zijn van Curaçao, natuurlijk weer. Hartstikke leuk. En de relaxed vibe van de mensen, weet je, de vriendelijkheid van de mensen, creativiteit van de mensen, weet je. I wouldn't trade it for the world, weet je. Wat betekent het voor jou dan, Curaçao? Home, thuis, roots, waar ik ga opladen. Ik ben gewoon dingen aan het benoemen hoor. Dat is, weet je, maar dat is het. Curaçao ligt heel dicht bij mijn hart. Het is gewoon mijn thuis. Mijn homebase. Hoe vaak ben je daar?
Zeker 6 keer per jaar. 6 keer per jaar? Ja. Zo, kunnen we ruilen? Nee, liever niet. Ja, 6 keer per jaar, ik ga misschien 1 keer per 6 jaar. Nee, dat is de leuke van mijn job, weet je. Dat ik dit lekker mag doen. Dat ik lekker mag reizen naar huis en mijn ding mag doen voor mijn mensen. En verder mijn ding doen. Wanneer ga je de mensen hier dan? Er zijn hier veel mogelijkheden, hier in Nederland. Heb je niet het idee of ben je niet van plan om ook de vrouwelijke mensen hier in Nederland te gaan verleiden? Ja, zeker. Met je muziek dan natuurlijk. Dan wordt je niet blijven. Met je muziek, zeg ik gelijk met je muziek. Ja, natuurlijk. Er zijn er heel veel mogelijkheden, heel veel plannen. Daarom ben ik bezig met muziek aan het maken. Speciaal voor Nederland, maar wel in het papiermens. Toch wel in het papiermens? Toch wel in het papiermens. Hoe ga ik het kunnen begrijpen dan? Alleen het muziek wordt iets commerciëler dan de bandmuziek. Ja. Weet je, dat het niet een soort van dansmuziek is, maar dat het ook groove muziek is. Dat je erop kan grooven. Weet je, dat je erop kan chillen. Dat je het aan kan zetten wanneer je iets doet thuis. Je moet gewoon luisteren. Het is gewoon zoekmuziek. Maar waarom kies je daarvoor? Om het niet in Nederlands of Engels bijvoorbeeld te gaan doen? Omdat ik mijn eiland wil en moet vertegenwoordigen. Oké, ja. Snap je? Ik ben artiest omdat ik een Curaçaoenaar ben. Weet je, ik ben daar geboren. We hebben een hele mooie taal. Dit Papiamento. Ik sta te trappelen om het te spreken met jullie, maar ja, we moeten het in het Nederlands doen, want we hebben een groter publiek. Dus ik moet het vertegenwoordigen. Natuurlijk gooi ik af en toe een paar Nederlandse woordjes en Engelse woorden erin, maar waarom zou ik Nederlands en Engels zingen wanneer er zoveel artiesten al zijn die Nederlands en Engels zingen, weet je? Ik ga me vergelijken met andere artiesten. Natuurlijk heb ik Nederlands en Engels gezongen in mijn leven. Maar ik voel me het fijnst als ik Papiamento zing, want dan ben ik het echt. Dan ben ik het echt. Het is niet dat ik de flow van die en die wil kopiëren en in het Engels wil gaan zingen. Juist, ja. Dit ben ik. Ja. Wat maakt jou dan anders dan de andere artiesten? Dan heb ik het over de Antilliaanse artiesten. Wat maakt mij anders? Ik heb sowieso mijn eigen stijl van zingen. Die heb ik gedurende 12, 13 jaar ontwikkeld met Cachet. Weet je, het is best, hoe is het dat? Lyrisch, maar toch heel technisch. Weet je, hoge noten. Ik neem heel veel risico's tijdens het zingen. Dat vind ik leuk. Dus dat is, wat mij anders maakt is toch wel mijn zangstijl. En ik ben natuurlijk ook een beetje begonnen als mooi boy van Cachet, weet je, samen met Randy en zo. Weet je, mooi boy. Zo jong ben ik ook weer niet meer. Dus ik ben een beetje van het mooi boy af van het gaan en meer gaan focussen op muziek, op wat ik de mensen laat horen, weet je. Dus wat mij onderscheidt is meer mijn zangstijl. Ja. Maar nu zit je niet meer in een band? Nu zit ik niet meer in een band. Een solo artist? Freelancer? Ik ben solo artist. Freelancer in de zin van dat ik heel veel dingen doe in de scene van Cachet. Cachet boekt me heel veel. Op Curaçao boekt Jens me ook heel veel. Andere bands ook, Curaçao Icons, One, Buleria. Ja. Want daar heb ik ook mee gewerkt in Cachet, Dwight. Ja, Dwight, klopt. Weet je dat? Dus ik doe dat vooral. In die scene ben ik een freelancer. Ik ben ook een musical artiest.
Ja. Ja, ik weet niet of jullie dat nog weten, maar ik doe musicals ook. Ik heb... Dat is nieuw voor mij in ieder geval. Ja man? Voor mij is het wel nieuw. Misschien als ik iets zie dan denk ik, oh okay. Nou, ja. Maar ik heb The Lion King gedaan, hier in Scheveningen. Ik heb... Wat is dat? Ze komen niet voor jou. Ze komen oké, gelukkig man. Deze keer niet. Kom eens een wagen je kamer. Ja, ik heb The Lion King gedaan in Scheveningen. Ja. Daarvoor heb ik in Duitsland gewerkt. Dus ja, ik heb ook in Duitsland gewoond. 2,5 jaar. Ja, kan je een beetje Duits spreken? Ja, ich kann ein bisschen Deutsch sprechen. Okay. Aber nur ein bisschen, ne? Jetzt reden wir Holländisch weiter. Okay? Holländisch, ja. Dus ja, ik heb in de musical gewerkt in Duitsland, 2,5 jaar. In Oberhausen heb ik 2 musicals daar gedaan. En ik heb ook op een schip gezongen als entertainer. En ja, in 2016 ben ik weer naar Nederland verhuisd. Het schip is niet gezonken, dus dat betekent dat je heel goed kan zingen. Godzijdank niet. Ik was de kapitein hoor. Ik was de kapitein. Kom, we gaan het schip zinken. De naam Q-Chance, is dat vanaf kleins al blijven hangen of Nee. heb jij dat je artiestennaam gemaakt? Ik heb er mijn artiestennaam van gemaakt. Ik werd het zo genoemd door een paar boys waarmee ik op school zat. En het was toen de tijd dat ze alles met angst eindigen. Dus het was heel raar. Dus die heet Roetson toch? Ja. Roetsangs was het toen de tijd, weet je? En het was heel makkelijk dat ze dan mij Kushangs noemden. En ik vond het hartstikke vervelend toen. Maar ja, toen ik mijn nummers uit begon te brengen, realiseerde ik me dat mijn naam eigenlijk te ingewikkeld was voor heel veel mensen. Ja. Want Kushanik, als je het hoort, klinkt het heel makkelijk, maar als je het ziet, zijn er 10 letters. 10 van die jukels. Dus toen ik voor mijn eerste schooldag altijd in de klas zat, was het Ryan, Jennifer, die, Willem, meneer met een lange naam met een Q, weet je altijd zoiets raars, weet je. Ik moest altijd mijn naam uitleggen. En dat heeft ervoor gezorgd dat ik dacht, weet je, ik ga het makkelijk maken voor mensen. Ik noem mezelf gewoon Kushanks. Ja. En het klinkt een beetje raar, het werkt een beetje lekker. Kushanks! Dus ja, toen heb ik er Kushanks van gemaakt. En ja, met alle gevolgen van dien. Ja, heel veel mensen weten nog die niet eens dat ik Kushanik heet. Dus dat. Ja. Dus dat, ja. Artiestenleven. Ja, op je 4e wist je al dat je kon zingen. Toen ben je in een tienerband gestart. Ben je naar Nederland gekomen, Cachet. Wanneer heb je besloten dat dat eventjes genoeg is? Dat je niet alleen maar Cachet wilt gaan doen? Ja, inderdaad. Ik heb in 2010 heb ik besloten dat het mooie was geweest met het bandleven. Toen ben ik eruit gestapt. Simpelweg omdat ik merkte dat ik een punt heb bereikt wat dat ik niet meer zou gaan groeien in de huidige samenstelling, in de huidige situatie. En ik ben een man, ik hou van groei. Als ik merk dat ik niet meer groei, dan ga ik weg. Als ik, weet je, overal, weet je. Als ik merk dat ik niks meer te leren heb, dan zie je me niet meer. Oké. Snap je? Dus, maar wist je al wat je zou gaan doen daarna? Nee, ik wist het niet. Ik was het gewoon zat. Weet je, het was gewoon mooi geweest op dat punt. Ja. Weet je, want het bandleven, heel veel mensen zien het leuke van het bandleven, maar het bandleven heeft ook zijn dingen. Weet je, soms in een weekend 4, 5 optredens hebt. Eentje in Groningen, eentje in Maastricht, eentje hier, eentje daar.
Dan ben je, weet je, dan ben je 9 uur thuis de volgende ochtend. En dan moet je nog naar school of dan moet je nog gaan werken of dan ook. En ja, weet je, dat vond ik op een gegeven moment te pittig. Voor het geld dat het oplevert. Door de tijd voor mij. En toen dacht ik, nee, ik moet iets veranderen in mijn situatie. Dus ik ga gewoon voor nu stoppen en ik zie verder wat het gaat brengen. En doordat ik ben gestopt, ben ik me meer gaan focussen op musical. Met musical zangtechniek. Dat heeft me heel veel bijgebracht. Omdat ik dan onbewust aan mijn zang ging werken. Hoeveel tijd heeft het genomen om te besluiten welke kant je op wil daarna? Hoeveel tijd heeft wat genomen? Ja, ik weet het niet. Ik kan je niet zeggen. Kijk, het was sowieso moeilijk om uit Cachet te stappen. Dus daar was ik sowieso een jaar mee bezig of zo. Weet je? Je zegt één keer, ja, ik wil dit niet meer doen. Ja. En dan de volgende weekend is er weer een feest. En dan denk je, ja. Of een maand later, weet je, dan leer je nog een chickie kennen in een feest. Dan denk je, ja, nee, dit is mijn leven, man, weet je. Maar ja, het is verleidelijk, maar uiteindelijk kom je jezelf toch tegen, weet je. Als je echt wilt groeien, als je echt voor muziek wilt gaan. En ja, toen moest ik eruit. En toen ging ik me focussen op mijn zangtechniek. Toen ging ik naar een musicalschool. Toen ging ik naar een musicalschool in Tilburg. En heb ik 3 jaar Musical Factory gedaan. Zo heet het, Musical Factory. Heb ik aan mijn zangtechniek gewerkt. Aan mijn dans gewerkt. Aan mijn spel gewerkt, het acteren. Ja. Het heeft me ook heel veel bijgebracht in mijn stage performance. Weet je, als je weet wat je aan het doen bent, als je emoties ook loslaat, als je durft je emoties los te laten tijdens het zang, dan gebeurt er van de mooiste dingen, weet je. Dus ja, dat heb ik gedaan, musical school. En 3 jaar nadat ik ben begonnen met de musicalschool was ik aan klaar. En toen was ik meteen aangenomen in Duitsland. Ja. Toen ging ik naar Duitsland, toen ging ik werken. Toen ging ik in het vak. Ja, man. Mooi, man, dus je kan nu ook dansen een beetje. Ja, nee. Moonwalk sowieso. Want Michael Jackson, je weet. Ja. Moonwalk, sidewalk, alles. Ja, ik kan nu ook dansen. Ook wat acrobatische trucjes kan ik ook. Weet je, want het is ook gevraagd wanneer je audities doet. Maar wat mijn grootste schat van nu is dat ik coaching kan geven aan de jongere generatie. Ja. Dat ik mensen kan leren. Mis je die tijd zo'n beetje? Qua welke tijd? De tijd van Cachet, dat je volledig daarin was? Ja, natuurlijk. Ja? Natuurlijk mis ik het. Ja, dus zoals ik zei, weet je, het is toch een ander soort leven. Het is een soort van nachtleven. En plezier hebben. Ja, plezier hebben, drinken. Ja, schreeuwende dames. Ja, een beetje fans de hele tijd. Ja, man, ik mis het wel een beetje. Maar nu krijg jij alle aandacht. Ja, nu krijg ik alle verdelen, nu is het alle Precies. Nee, maar kijk, ik mis het wel in de zin, maar weet je, ik heb het toch een beetje nog. En inderdaad, wat je zei, toen was het verplicht, toen was het soort van dat je dat moest doen. Ja. Nu bepaal ik zelf wanneer ik dat doe. En dat is meer kan je niet vragen. Dat is waar we het op doen, weet je. Dat je die vrijheid hebt om te beslissen, weet je. Ik wil dit soort optredens, ik wil dat soort optredens, weet je. Ik heb nu ook een team om me heen, een management, die ervoor zorgt dat er gedaan wordt wat ik wil, weet je, waar ik naartoe wil gaan. Dus ja, maar ja, je mist wel Wat waren de leukste momenten in die periode? Van Cachet? Ja. Ja, produceren, muziek produceren en toeren, 2. Maar
Weet je, wanneer we albums maken, zijn we gewoon 2 weken lang bij bijvoorbeeld Dwight thuis. We eten allemaal daar, we slapen allemaal daar. Het is gewoon een happening, weet je. We zijn gewoon helemaal ingezogen in de muziek. Ja. We zijn aan het experimenteren. We blijven tot laat wakker, tot 5 uur wakker om te experimenteren met nieuwe sounds of nieuwe dingen. En dan worden we wakker om 10 uur en dan gaan we verder. Weet je, dat soort dingen. Dat soort periodes hebben we heel veel meegemaakt. Dus ja, dat mis ik wel, de brotherhood. Weet je? Juist, ja. Broederschap. Daarom snap ik heel goed dat zo'n groep als Broederliefde of SFB of weet je, die groepen, dat ze zoveel succes hebben bereikt. Want natuurlijk, als je het samen doet, dan komen van de mooiste en gekste dingen, man. Want iedereen komt met een idee. En als je met een idee komt, dan werk ik jouw idee op mijn stijl even anders uit. Ja. Jij zou het niet zo doen, weet je. Dus dan komen van de gekste dingen, man. Dus ja, dat mis ik wel. Weet je? Want nu doe ik muziek alleen. En ja, af en toe samen met een paar goede muzikanten, zoals Stanley. Ja. Weet je, maar je mist wel die brotherhood. Dat mis ik. Dat mis ik, ja. Je hebt natuurlijk heel veel nummers gezongen. Welke nummers is echt dicht bij jou gebleven? Ik heb het niet alleen over bij Caché, maar misschien ook je solo carrière. Welke nummers is echt dicht bij jou? Dus ik denk van, hey. Dicht bij mij gebleven? Ja. Niet veel aandacht gekregen van jou, misschien ook van de fans. Weet je, al mijn nummers zijn een soort van mijn baby's, weet je? Laten we zeggen, een nummer die wat mij een beetje die Kushans heeft gemaakt, in de zin van established, van ja jij bent Kushans en hiervoor komen we, dat was Massa di Brasa. Ik weet niet wat, weet je, Massa di Brasa was een nummer die heel veel dingen voor mij verandert, in de zin van dat ik echt in mezelf ging geloven in die Kushans, weet je, ik ben het, ik kan dit. Heel veel mensen weet je, identificeren mij ook met die nummer. Heel raar. Weet je, ik heb Massa di Brasa gezegd, ik zeg van weet je, een nummer die je kent van Caché. En het is, weet je, natuurlijk heb ik ook heel veel nummers. Maar ja, Massa di Brasa is over het algemeen, wanneer ik mijn hele timeline zie, dan denk ik, ja, dat is het. Dat is het. Weet je, die nummer was het voor mij. Ja. Welke nummer kijk je nu naar terug en denk je van nee, die ga ik echt nooit meer zingen? Dat was een flop geweest. Van mezelf? Ja, van jezelf. Ja, weet je. Hij zegt net, al zijn nummers zijn baby's. Dus. Ja, nee, maar. Misschien heb je een lelijke kindje tussen. Ja, tuurlijk heb je. Iedereen heeft een lelijk kindje, maar die zegt het niet hardop. Weet je, maar nu moet ik het hardop zeggen. Jezus, nee. Anders kun je beter zeggen niet wat jij ervan vindt, maar welke nummer werd niet gewaardeerd door het publiek. Ja. Nee, kijk, een nummer die niet gewaardeerd werd door het publiek was een nummer, hoe heet dat nummer? Samen, volgens mij. Die we met Caché hebben gezongen. In het Nederlands. Maar ook een nummer. Ja, het werd niet zo erg gewaardeerd door de Caché fans. Zeg maar. Ja. Maar ook een nummer wat ik laatst heb uitgebracht. Het heet Gevoelens. Gevoelens? Ja. Gevoelens van jou gaan verder dan mijn dromen. Dieper dan de ocean. En ik weet waarom. Omdat ik ineens Nederland ben, in het Nederlands ben gaan zingen. Ja. En aan de ene kant snap ik het voor mijn publiek, want die denken, hè? We herkennen jou helemaal niet hier. Ja. Snap je? We herkennen jou helemaal niet. Maar heeft het daarmee te maken, denk je, of ligt er ook een beetje promotie bij? Komt er ook een beetje... Want ik ga je eerlijk zeggen, ik kende het ook niet, totdat we jou hebben benaderd en ben gaan zoeken. Ja.
toen heb ik het pas gezien, terwijl ik gewoon een Caché-fan ben, kan je zeggen, Kushan ken ik, je pokoes ken ik. Dus het verbaasde mij eigenlijk dat ik die pokoe niet kende. Hij is gewoon fan van jou, man. Hoor je die emotie? Hoor je die emotie? Maar ik bedoel, ik volg het, laat me dat zo zeggen. Ik volg het. Ik ken alles wat eigenlijk naar buiten komt. Dus het verbaasde mij een beetje dat ik die niet kende. Nou kijk, het is, ja, het ligt sowieso ook aan het promotiegroen. Ja. Ik ga niet meer naar je kijken hoor. Ik let wel op. Ja, nee, het ligt sowieso, het ligt sowieso een stuk promotie bij, ligt sowieso een stuk, ja, weet je kan heel veel dingen gaan aanvragen waarom het niet gegaan is zoals ik had verwacht of zoals ik dacht. Maar ik denk voornamelijk, want kijk, ook al doe ik weinig promotie, bijvoorbeeld ik heb een nummer meteen daarna uitgebracht met een band van Curaçao, Dreams. Het heet Anke Bobai. Ja. Dit nummer heb ik zelf niet zoveel promoot. Weet je, zoveel meer promoot dan die anderen. Ja. Ik heb het gewoon gepromoot op mijn Instagram, weet je, een paar gimmicks gedaan met de band Curaçao. Maar doordat het nummer zo Q-chance was, het nummer zo dicht bij dat Caché-tijd was. Dat die mensen meteen zoiets van hadden van, oh ja, dit kennen we van jou. Dit willen we van jou, weet je. Ja. Dit willen we. Dus daarom denk ik, weet je, daarom heb ik uiteindelijk besloten, weet je, inderdaad, ik moet mijn taal vertegenwoordigen. Ook al zing ik een stuk Nederlands erin, ook al zing ik een stuk Engels erin. Ik moet gewoon mijn taal vertegenwoordigen. Zijn mati, is ons kitende. En het Nederlands publiek, het publiek die niet zo helemaal Papiaments gaan spreken, ja, die luisteren ook naar Papiamento nummers, weet je. Laatst heeft Latifa een nummer in het Papiaments gezongen. Ja. Weet je, wat ik heel leuk vind. Ik dacht, ja Latifa, yes! Weet je? En dan denk ik, waarom doe je het zelf niet? Kom joh. Waarom doe je het zelf niet? Weet je, Jay is ook Antilliaans. Ja. Maar, weet je, mensen vinden het leuk om te horen, want het is een leuke taal. Het is een lekkere taal om in te zingen. Weet je waar ik het nu over wil hebben, Kushan? We hadden Quincy te gast. Ja. En hij zat een periode in Kisan. Ja, Mati. En jij zat diezelfde periode in Caché. Gera. Juist, daar wil ik naartoe. We hebben de Kisan kant gehoord. Ja, Mati. Ja, kan je mij een beetje van de Caché kant vertellen? Ja, die jongens haten ons. Die jongens hadden heel veel haat, man. Nee, kijk, het was... We hebben gehoord dat het Angson was. Ja. Natuurlijk. Iedereen gaat zijn eigen kant vertellen. Nee, kijk, het was een hele spannende periode, Martin. Ja, het was voor de luisteraars, voor de fans, heel leuk. Leuke periode. Ja, het was heel leuk. En voor ons, achteraf gezien, was het ook heel leuk, weet je. Want als je goed ziet, ja, wat hadden we te verliezen? Niks, weet je. Het was gewoon leuk. Maar natuurlijk vind je het niet leuk als er slecht over jou gepraat wordt, als er slecht over je band gepraat wordt, als er slecht over je broeders gepraat wordt. En op sommige momenten had ik wel het gevoel dat het te ver ging. Maar ja, achteraf gezien, ja, mensen houden van drama, weet je. Mensen houden van gedoe, mensen houden van, oh ja, die vindt niet leuk, die heeft beef met beef sells, man. Beef sells. Dus uiteindelijk, ja, weet je, maar ja, die jongens hadden gewoon haat, man. We waren gewoon zo succesvol. Ze wouden bereiken wat we hadden, maar ze konden niet, man. Jullie moesten samen optreden. Jullie werden gewaarschuwd van, hé jongens, als jullie niks doen, doen wij ook niks. Maar dat jullie... Ja, maar dat is het. Dat was het nog. Dat was het, want kijk, in dat hele ding, wij waren gewoon goed met de jongens van QSijn. Ja. Dat was het hele ding, wij waren gewoon, want we waren muzikanten onder elkaar. Ja.
Een paar van ons gingen naar school samen, weet je. Dus wij hadden gewoon afgesproken met elkaar, weet je. Ja, we gaan geen poenja gooien. Ik weet niet hoe je zegt poenja gooien. Wat? X. Ux? Ux? Of huts? Wie samen, Mati. Maar je gaat elkaar niet uitdagen, Mati. We hebben afgesproken, je gaat elkaar niet uitdagen. Maar natuurlijk, de eigenaren van de feest, wat toevallig onze managers waren, die dachten, echt niet uitdagen, ben je gek? We moeten geld verdienen met deze shit. Dus, wat gaan we doen? We gaan Randy stiekem fluisteren van gooi toch een beetje olie op het vuur. Gooi toch een beetje olie op het vuur. Ja, weet je? Ja, dus Randy heeft toch een beetje olie op het vuur gegooid. En toen kregen we een pak slag van Q-Sign die avond. Ik moet eerlijk zeggen, we kregen die avond wel een pak slag. Dat is wat Quincy eigenlijk nu al zegt. Hij zei, gaat maar kijken. Nee. Ik ben eerlijk, Mati. Dat is het ook. Ik ben heel eerlijk. Die avond kregen we een pak slag. Maar, broeders, consistency is key. Cachet bestaat nog steeds. Ja. Oh, yo! Waar is Q-Sign, man? Ja, yo! Dat is de grote vraag, Mati. Ja, weet je, nee, en om niet te slecht te spreken, want ze is te slecht te spreken over de jongens, maar Cachet bestaat nog steeds. Snap je? En, ja. Zelfs Quincy naar de Cachet is gegaan nu. Zelfs Quincy is in Cachet nu. Dus ja, maar... Nee, maar hij is sowieso liefde toch? Ja, het is sowieso love, man. En elke keer als Quincy, want wij hebben altijd elk jaar zo'n themafeesten, weet je, van... Soms gaat Quincy met Q-Sign optreden, ja. Quincy en Tishon en Hunnely gaan optreden samen. Ga ik en Randy en Ivanhoe gaan we met Cachet optreden. En elke keer als ik die nummers hoor van toen de tijd, zeg ik tegen Quincy, ga weg met die nummers. Ik heb trauma van deze nummers, man. Ja, ja. Weet je? Maar het was echt een spannende tijd, man. Quincy is heel goed in het volk op. Ja, dat zei ik tegen hem vorige week. Hij is echt van die ambiente. Ambiente, Mati. Hij is heel goed in dat, man. Hij is heel goed in dat. Klopt. Dus daar heb ik sowieso heel veel respect en waardering voor, Mati. Je zegt dat je ook jongeren coacht. Ja, man. Live coaching. Hoe gaat dat? Ja, ik ben sinds september begonnen aan de school. Lesgeven. Musical. Het heet musical. Ik geef elke maandag musical bij We Love to Dance hier in Den Haag. En het houdt in dat ik ze vorm van, op zangtechniek, op spel en op dans. En ik heb elke week een uur met ze. En nu zijn we aan het denken om er 2 uur van te maken. Want de les zit zo vol. Er is zoveel belangstelling voor de les. De kinderen hebben het zo leuk. Ja, dus basically warm ik op met ze, ik zing met ze en ik geef ze wat zangtechnieken bij en wat performance technieken bij en verder studeer ik een nummer met ze in en dan doen we een nummer en dan doen we aan het eind van het jaar een show. Dus ik ben al een show aan het maken met de kinderen. En het is hartstikke leuk om ook te maken, weet je. En niet alleen in de show te staan, maar ook een show te maken. Dus ja, dat is de uitdaging van nu. Hoe zou je onze Antilliaanse jongeren kunnen motiveren? Motiveren? Hoe zou ik ze kunnen motiveren? First things first. Ze moeten eerlijk met zichzelf zijn in wat ze willen. Ja. Dat is punt 1. En punt 2. Hard werken. Hard werken. Ik zou ze motiveren door gewoon een voorbeeld van mezelf te blijven geven en zelf een voorbeeld te zijn voor ze. Weet je, als je kijkt gewoon naar mijn Instagram bijvoorbeeld, dan kijk je dat ik bijvoorbeeld elke week minstens 4 keer in de week in de gym ben. Elke dag aan mijn muziek werk. Elke dag gezond eet. Gezond
leef. In de zin van, weet je, ja, natuurlijk, iedereen doet hun dingen. Of drinken, of smoken, of wat dan ook. Maar uiteindelijk moet alles in balans blijven, weet je. Je kan niet elke week gaan drinken en niet sporten. Of niet zorgen voor je eigen lichaam, weet je. We hebben allemaal één body gekregen en hiermee moeten we het doen. Dus, en ja, wat heel veel mensen vergeten is dat het echt zo belangrijk is. Ook voor je, niet alleen voor je, hoe je eruit ziet, maar ook voor je mindset. Weet je, dat je je lichaam goed verzorgt, dat je gezond eet, dat je op tijd opstaat. Elke dag weet je, al heb je niks te doen, sta gewoon op, ga met jezelf bezig zijn, neem een pen en papier en begin te schrijven, man. Begin te schrijven, wat wil ik van deze dag, wat wil ik van in deze maand bereiken, stel je doelen op, weet je, want vooral in deze wereld van vandaag, wat heel snel gaat. Weet je, alles gaat snel, man. Die Instagram, internet. Je wordt heel snel afgeleid door je telefoon. Je wordt heel snel afgeleid door wat er op nieuws is gebeurd. Mensen houden van sensatie. Er gebeurt om de 5 minuten een aanslag hier, een aanslag daar. Schietpartij hier, blablabla. Dus je bent constant met je emoties bezig, met je gevoelens bezig. Dus zorg ervoor dat je ook met jezelf bezig bent, met je soul bezig bent, met je peace of mind. Want ik denk dat het niet, niet rustiger gaat worden met alles wat je om je heen gebeurt. Want het gaat nog meer worden. En ik denk dat wij, als we niet opletten als humanity over het algemeen, dat wij, hoe zeg je dat, vulnerable zijn, dat wij, na pavimento no mati, nós estamos vulnerável voor mentale dingen die gaan komen, no mati. Heel veel mensen kunnen niet focussen. Heel veel mensen kunnen niet dealen met tegenslagen. Heel veel mensen durven niet voor hun dromen na te jagen. Omdat ze alleen maar met hun emoties bezig zijn. Alleen maar afgeleid worden. Alleen maar weet je, denken, ja, weet je, ik heb alleen maar 9 tot 5 en that's it. Weet je, nee, er is meer in het leven. Zolang je met jezelf bezig bent, zolang je je eigen doelen opstelt, zolang je voor je eigen dromen gaat en gewoon de moed hebt. Dat is het. Ja, ik heb heel veel gezegd, maar ja, that's it. Nee, dit is duidelijk. Ja, Mati. Ja, Mati. Waar kunnen mensen je volgen? Hoe? Waar kunnen mensen je volgen of vinden? Instagram, Kushan's Life. Ja. Facebook, ook Kushan's Life. En ja, Instagram en Facebook heb ik met. Ik heb geen Snap. Geen Snapchat? Omdat ik mijn leven rustig wil houden. Ja. Twitter? Nee, ik heb geen Twitter. Ik doe niet Twitter. Instagram, Facebook heb je al genoeg. Genoeg tijd kwijt. Ja, Mati. Ik probeer ook social media in touw te houden. Natuurlijk, als artiest moet ik met social media bezig zijn. Ja. Want je moet jezelf promoten, je moet bezig zijn. Maar als ik te veel... Ik heb ook een timer op Instagram gezet. Kennen jullie die? Timer op Instagram? Ja, dat je zegt... Als je te lang niks hebt gepost? Nee, als je te lang erop zit. Oké. Weet je, als je lang alleen maar aan het scrollen bent of weet je... Na een uur zegt het mijn Instagram, je hebt je dagdosis gehad. Ja? Ja, ga iets anders doen. Ja, Mati. Ja, nee, maar echt, want anders ben je alleen maar aan het scrollen. Ja. Dan is een uur voorbij en je weet het niet. Je weet het niet. Dus ik heb, Instagram en Facebook. Jij bent onze laatste gast natuurlijk. Hey. Van de eerste seizoen. Ik ben vereerd, Mati. Ja. Hoe voelt je het? Nou, master. Ik vind sowieso dat jullie heel goed bezig zijn.
En daarom, weet je, daarom heb ik kon ik niet nee zeggen op die uitnodiging. Ja. Ik vond het gezellig, Mattie. Ik vond het gezellig. Ik heb plekken van Den Haag gezien dat ik nooit gezien heb. Ja, toch, dat ook nog, hè? Je bent ook rijinstructeur geweest. Ja, Mattie. Rij je maar. Groen. Ja, toch. Maar we willen wel mooi afsluiten. Natuurlijk. Ja, toch? Je zit toch hier? Ik voel het aankomen. We willen weten wie Christian is, hoor. Ik voel het aankomen. Ik voel het aankomen, kan je zeggen. Especially for the ladies in the house, ja? Voor de ladies. Ik zeg niet voor deze mannen, maar ik zeg voor jullie. Oké? Oh, wat deed? Wat deed? Zeg, wat deed? Nog steeds, Romano. Ja, ga ik zo. Aunque babay ainda botada em mi coração. Pararara, tarara. Difícil tá pa mi lubidabo. Ma fácil tá pa quedar guardado. Abusou. That's it, Roman. That's it. Doe je koffie is het niet aan. Goed. Nos de beanbag. We zijn die beanbag. Graag. Ding, outro season. Nós fazemos um upgraded interview met die. Een upgraded interview, maar invita me mensen. Ik heb het zelf uitgenodigd, mensen. In de andere season gaan we een upgraded interview doen. Zo gaan die dingen, mensen. Zeg Marty, zo gaan die dingen. Welkom man, Zeg Marty. Nee, vandaag heb ik een première van een musical. Ik ben in een musical vak. Ik heb een première van een musical die nu is begonnen hier in Scheveningen, Anastasia. Doordat ik een andere musical ga doen, maar die kan ik nog niet laten weten. Ja. Want het is met contracten en zo is het een beetje vervelend om te laten weten. Maar jullie weten alvast wel dat ik een volgende musical heb. Dat begint volgend jaar in februari. Dus kom allemaal kijken, maar jullie weten niet naar wat. Blijf hem volgen. Blijf hem volgen gewoon en dan... blijf je op de hoogte. Dan blijven jullie op de hoogte van wat ik allemaal ga doen. Dus ja, met die team zijn we uitgenodigd voor de musical Anastasia vandaag. Dus daarom zei ik ook tegen je, ik heb niet zo... Nieuwe muziek, wanneer kunnen we die verwachten? Nieuwe muziek komt... Ja man, de dingen lopen, Mattie. Mooi man. Dope. Ik ben blij. Nee, sowieso Christian, nogmaals. Thanks voor je tijd. Thanks ook aan jullie, Mattie. En bedankt dat je je alvast voor het tweede seizoen hebt uitgenodigd. Ja. Want dan hebben we alvast 1 iemand. We openen weer met Ik maak het makkelijk voor jullie. Yes, taboe. Nee mensen, we willen jullie ook allemaal bedanken voor het kijken. Van aflevering 1 tot de laatste aflevering. Bedankt allemaal om te kijken. Ja. En ja, we zijn klaar met dit concept. Eerste seizoen. Maar wij zijn nog niet klaar. We gaan door. We gaan andere dingen doen. We gaan jullie erbij betrekken. Als kijkers. Dus er komen dingen. Dus abonneer op die kanaal. En blijf ons volgen. En blijf love geven man mensen. In ieder geval. Ik ben Dio. Ik ben Sontje. Ik ben Kushaas. Oké dan. We zien jullie snel terug man mensen. Love. Peace. Love man.